Boekbinders doen verschillende dingen. Ze repareren boeken, maar maken ze ook. Ik zou dat wel eens willen zien. Dus daarom zijn we bij de boekbinder in Zetzande. Mannen, vrouwen. Ik zag mannen, vrouwen die van iemand hielden. Kinderen die van iemand hielden. Onbekenden, ontheemden die van iemand hielden. Ik zag niemand die niet van iemand hield. Ik zag het aan hun ogen, hun manier van lopen. En ook aan hun onhandigheid. En hun telkens even onverhoeds terugkerende, vlijmscherpe onzekerheid. Ik ging naar huis en keek in een spiegel. Vroeg mijzelf voor de 1000ste keer, en jij? Houd jij van iemand? Hou jij echt van iemand? Ik kneep mijn ogen dicht en leunde met mijn hoofd tegen de spiegel. Ik ben Frits Baars van Handboekbinderij Knooppunt 44 in Zuidzand. Waarom doet u als werk eigenlijk boekbinden? Omdat ik altijd al boeken heel fascinerend gevonden heb. Zowel van de binnenkant als van de buitenkant. En toen ik rond mijn 50ste iets anders moest gaan doen, dacht ik nou, laat ik van mijn hobby mijn werk maken. En toen ben ik cursussen boekbinden of een opleiding boekbinder gaan volgen. En waarom vond u dat eigenlijk zo fascinerend, die boeken? Omdat boeken je mee kunnen nemen in totaal andere werelden. Ze kunnen je dingen leren, of ze leren je dingen over jezelf en over de wereld. En ze bieden je een vlucht uit de werkelijkheid. En tegelijkertijd word je met je neus op die werkelijkheid gedrukt. Bestaan er nog veel boekbinders in Nederland? Nou, er zijn best veel mensen die het doen als hobby. Ongeveer 1500 denken we. Maar mensen die het voor hun beroep doen, dus professioneel, nou dat zijn er misschien 50 en het worden er minder. In de middeleeuwen en nog vele jaarhonderden daarna werden boeken genaaid op touwen, op deze manier. En het was een hele intensieve arbeid. Als dit genaaid was, dan werden ze in leer gebonden en dan daarna zag het er zo uit. Dus mensen waren dagen bezig met het maken van zo'n boek. Tegenwoordig worden er losse vellen gebruikt, worden die ingelijmd en dan komt er een kaft overheen en dan heb je een paperback. Het grote verschil tussen de twee, het is heel goedkoop natuurlijk om dat te doen, dat dit boek 500 jaar meegaat zonder problemen en dat dit boek, als je dat 4 keer gelezen hebt, dat het waarschijnlijk uit elkaar ligt. Dus die geschiedenis van hoe het boekbinden zich ontwikkelt en de manier waarop boeken gemaakt worden, dus dat is heel fascinerend. Het is ook heel leuk werk om te doen. Dit is een van die delen van de encyclopedie. En hier is de rug losgegaan, dat gebeurt heel vaak. Ja, omdat de rug op tafel ligt en steeds heen en weer schuift, gaat het leer kapot. En dat kunnen we tamelijk simpel repareren. We maken eventjes alles helemaal los. Dit leer dat is gelijmd op de platten. En dan gaan we hier lichten, zoals dat heet. Zo, en dan heb ik hier een stukje linnen voorbereid. Dat is vliegtuiglinnen, dat is heel erg licht en heel sterk. En daar zit Japans papier op, wat ik zwart geverfd heb, zodat het kleurt bij het leer. En ik pak even mijn vouw erin.
Zo, dit leer dat lijmen we hier onder dit linnen lijmen we hier onder het leer. En vervolgens doen we dat over de rug. En kunnen we de boekrug weer hierop plakken. En dan zijn rug en plat weer één geheel geworden. Kan een boek, als het goed gebeurt, kan het weer een paar 100 jaar mee. Ik heb weer veel bijgeleerd van boekbenden en hoop het bij jullie ook. Dus tot ziens!